Hallo allemaal, welkom bij dag 82 BrainQuoteTV.com. Voor allereerst wil ik iedereen een heel erg gelukkig, gezond en vitaal 2014 toewensen. Ik hoop dat jullie hele fijne feestdagen hebben gehad en vol met passie en verlangen uitzien naar het mooie, prachtige nieuwe jaar wat voor ons ligt. Vandaag wil ik het heel kort met jullie gaan hebben over een nieuwe reeks quotes die we gaan bespreken met elkaar. En de quote voor vandaag is heel erg mooi, vind ik persoonlijk, om op 2 januari 2014 mee te gaan beginnen. Ben je klaar? Heb je pen en papier bij de hand om hem even in je dagplanner en agenda op te schrijven? Daar gaan we, oké? Vragen is het begin van ontvangen. Maak er zeker van dat als jij naar de zee gaat, je niet alleen een theelepeltje meebrengt, maar op zijn minst een emmer, zodat de kinderen je niet zullen uitlachen. Nou, ik hoop dat je deze quote begrijpt natuurlijk. In ons dagelijks leven vinden we het vaak heel erg moeilijk om te vragen. En als jij naar de oceaan gaat met een theelepeltje, ben je dus eigenlijk veel te laag ingeschat voor jezelf. Neem op zijn minst een emmer mee, omdat de oceaan zoveel heeft te geven wat wij maar willen vragen. Dus doe je voordeel mee. Ik wens je een fantastische eerste week in 2014 toe. Bedankt voor het kijken. Deel deze video met vrienden, collega's, mensen waar je om geeft. En abonneer gratis op onze BrainQuote TV. Hello! First of all, I want to wish everybody a very happy, healthy and energetic 2014. My name is Daniel Bellinga and thank you for watching at our BrainQuoteTV.com. Today, in this new series, we're gonna talk about our beliefs, our mind of states, and our asking patterns. Are you ready? The quote for today is, asking is the beginning of receiving. Make sure when you go to the ocean, you not only bring a little teaspoon. Bring at least a bucket so the children won't laugh at you. So thanks for watching at this video. I hope you will feel the inspiration to start the new year 2014 the best we can. And subscribe for free to our BrainQuoteTV.com. Thanks for watching. See you tomorrow. Bye-bye.